camera va. Mamma mia! Von der Wind. Oggi sono il lavoro di noi. Ma in non è niks te ver. Hi. Oh. Che dai mai? Ik ga tegen Laura. Anche qui non sono più. Klaas, ci hanno cifciamas e sono ceminata vent. Wanneer dat je zo il trapste Marisa. Hi. Jij Ja, hier. Dit is weer. Marisa, zo gaat deze. Hi. Jij Is meistens wel, zijn er weinig mij. Hi. Weet je weinig. Wij hebben tjuffer speelt dit tot in de waterraps. Nou, iedere massa zweet, in iedere massa plan. Maar Laura, nu wordt eigenlijk een vraag voor Christian Frank. Hi, jij bent de paste Spanja per no. Chiclakousen. Ja, dat weet ik. Ga weg. Gisela. Oh, questa è una perla. Vanuit is Chef Frank. Hi, weg. Ja, Doe nee. eens zo kwijt hier. Oh. Sa. Spiertina, stimmen aan ook, wist.